Numerologie Lezing voor de Sun, Moon en Rising Stier mensen. Het is de 4e week van mei 2018. De week begin vanaf de week begin vanaf 21 tot en met 27. Ik moet best zelf zeggen bedankt voor de steun. Bedankt voor all de support in deze week. Het is een zeer positieve week. De week energy is de energy van de Hierophant. En jullie hebben the energy vibration van de zodiac energies. Okay. Number 2, dualities. A lot of you are going to be working with duality in this week. And it's going to be very wonderful and very, very positive, okay? De situatie dat gebeurt in deze week, it is of a positive sense. De situatie dat hier gebeurt is of positive situatie. Dat speelt in je leven. Een goed positieve situatie komt best wel uit. En this bring new and positive energies in je leven, okay? En this is goed voor heel veel mensen, omdat je krijgt wel wat verandering in je leven. En this is op een nieuw en positieve manier in je leven, okay? Raad van Fortune, zeer positieve energies dat come up voor jullie. This is good, omdat deze energie gaat jullie helpen om some karmatic situatie op te lossen. In het begin van de week, jullie hebben de energie van emotie. En dit is goed emotie, omdat eindelijk een situation en een vrouw is nou uit de weg. Dan hebben wij die energy vibration van iemand dat is een waterman, weeskal of een tweelingziel. En deze persoon komt in op om even in je leven in deze week om een bepaalde situatie. Maar wat gebeurt is dat je gaat echt best wel een situatie hier gaan uitspelen met deze persoon. Het kan voor sommige jullie dat deze persoon is jouw dat deze persoon is echt je partner of dat soort van situatie. Dus wees voorzichtig daar. Woensdag, positief dag, goed dag, woensdag, zeer positief dag, positief nieuws. Donderdag is zeer positief voor de mensen tussen de leeftijd van 25 en 45. Zeer, zeer positief. Vrijdag hebben sommige van jullie echt hier mee te maken met de situatie met iemand dat is een ram, leeuw of een boodschappenmensen. De weekend is de weekend of de harde en de look. Okay? De harde en de look. Dus zaterdag heb je de energie van de 7 van Pentacles. Zondag je hebt de energie van de harde en de look. Maar de weekend is positief omdat nieuwe liefde komt in voor jullie in de weekend. Als we bekijken de eerste deel van de week van jullie hebben een situatie en dit heeft mee te maken met iemand dat is een visgreep of een schorpioen. Iemand dat is een waterman, een weeskal of een tweelingziel. En deze persoon, de energie van deze persoon is in de omgekeerde positie. Dus heel veel van jullie hebben mee te maken. Ik ken je dochter, ik ken je zoon. Hebben mee te maken met iemand tussen de leeftijd van 25 en 45. En deze persoon, weet je, deze mensen hebben een situatie. Voor de mensen 25 en ouder, je heeft wat effect met dit. En voor de oude mensen is zoiets als je kinderen. En je gaat even zien dat ze gaat even kiezen voor een nieuwe pad. Misschien sommige van jullie is in relatie met deze mensen en je gaat besluiten op een nieuwe pad in je leven om te belopen en bewandelen. Okay? En dat is goed. Als we gaan even verder willen kijken, de middel van de week. Sommige van jullie die hebben een conflict of dat soort van ding met iemand dat is een waterman, een weeskal of een tweelingziel tussen de leeftijd van 25 en de 45. Dus
Daar is een situatie dat wordt opgelost. Het kan dat deze kind is thuis en maakt heel veel ruzie, lichaam bedriegen. En nou, deze situatie gaat echt tot een einde komen. Deze persoon gaat veranderen van oud huis. Of het kan op het bedrijf dat je hebt mee te maken met deze persoon. En whatever de situatie is, het is nou in de omgekeerde vorm. Omdat je ziet hier de energie van de duivel. En dan heb je de energie van de zon. En deze persoon komt naar je toe met dwarswoorden en dat soort of ding. En het kan gebeuren op de werkvloer of het kan gebeuren op je huis. Pas hierop voor deze persoon. Het kan in je huis of op de werkvloer. Dan pas even op. Als we kijken de laatste deel van de week. Sommige van jullie hebben een situatie met misschien je moeder, misschien een zus of een familieleider boven de leeftijd van 40. Ik ken ook dat deze persoon is op de workvloer en probeer je een tijdje te blokkeren. En nou is de informatie komt uit en nou deze blokkade zijn wel op. In de weekend, positief weekend voor jullie, omdat wat komt in de weekend is nieuwe liefde. Dat betekent dat mensen gaat achterkomen wat is gespeeld. En daar komt best wel positief situatie. Heel veel van jullie gaat iemand nieuw ontmoeten in de weekend. En het is dan voor de mensen die is eenzaam. Jullie gaat iemand best wel in de weekend ontmoeten. Liefde zit op maandag en in de weekend. Het is een positive week, omdat deze week laat je even zien dat je heeft een stabiel foundation. So it says je hebt gewoon een stabiel foundation in je leven. Zeer positieve stability in je leven. En daar zijn mensen die vind jij best wel harder en die wil je best wel helpen met whatever situatie dat daar is. Oké? Dus wees hier dankbaar dat deze mensen zijn best in je leven. Oké? Dus maak hier geen zorgen over de rest dat gebeurt buiten vanwege dat je hebt hier best wel positieve energie dat komt binnen voor jullie. In deze week, ik gebruik de unicorn en ze zegt, ze komt met artsangel Michael om te zeggen precies hoe een bepaalde situatie zit. Zeg gewoon tegen mensen precies wat je vindt en hoe je bepaalde dingen ziet. En dan ga je even zien dat mensen ga je best wel respecteren voor wie je bent. Dames en heren, namaste, tot volgende week.